Mesdames et messieurs, bonjour. Aujourd'hui, nous allons parler de la comparaison. La comparaison de trappen van vergelijking. Et ce sont Astérix et Obélix qui vont nous accompagner. Astérix est moins grand qu'Obélix. Hij is minder groot dan Obélix. Obélix est plus gros qu'Astérix. Obélix is dikker dan Astérix. Ook al zal hij het daar zelf niet mee eens zijn. Obélix et Astérix sont aussi forts, even sterk. Alors la comparaison. On peut comparer par supériorité, dus groter, meer. Dat doe je met plus en que. Je zet plus voor het bijvoeglijk naamwoord en het woordje que betekent dan. Égalité, als dingen gelijk aan elkaar zijn. Autant, evenveel. Aussi, even. En dan weer que als in het Nederlands. Je kunt ook infériorité vergelijken. Minder. Dat doe je met het woordje moins en vervolgens que. En dat betekent dan weer dan. Le comparatif. Groter dan, beter dan, kleiner dan, mooier dan, etc. En français, on forme le comparatif en mettant plus devant l'adjectif. Je zet plus voor het bijvoeglijk naamwoord, suivi par que. Voici quelques petits exemples. Je suis plus intelligent qu'Obélix. Ik ben intelligenter dan Obélix. Je suis plus fort qu'Astérix. Ik ben sterker dan Astérix. Minder dan is moins que. Je suis plus grande que toi. Ik ben groter dan jij. Oui, mais moins belle. Ja, maar wel minder mooi. En dan kun je weer achterdenken que moi. Even groot als. Je t'aime. Mon amour pour toi est aussi grand que le monde. Mijn liefde voor jou is net zo groot als de hele wereld. Aussi que. Il y a une exception. Goed en beter. Die doen het in het Nederlands al een beetje afwijkend. In het Frans ook. Regardez le banc des champions. Beter en français, c'est d'abord meilleur als je het gebruikt als bijvoeglijk naamwoord. Je vertaalt het met mieux als je het gebruikt als bijwoord. Attention, numéro 1 joue mieux que numéro 2. Speelt beter dan, dus het bijwoord. Oui, mais numéro 2 a un meilleur service. Ja, maar nummer 2 heeft een betere service. Service is een zelfstandig naamwoord. Dus gebruik je nu het bijvoeglijk naamwoord van beter en dat is meilleur. Une autre exception. Slecht, slechter. Slechter is in het Frans plus mauvais que als je het gebruikt als bijvoeglijk naamwoord. Je leest of ziet of hoort ook wel eens pire que. Mais c'est devenu très rare en français moderne. In modern Frans geeft men de voorkeur aan plus mauvais que. Als bijwoord gebruik je plus mal que. En ook daar zie je soms pire que, maar ook dat is devenu très rare en français moderne. Chapitre 2, le superlatif. Alors en français, avec les adjectifs et adverbes, le superlatif se forme à l'aide d'un article défini. Je maakt de overtreffende trap van bijvoeglijke naamwoorden en bijwoorden met behulp van een bepaald lidwoord, een article défini. Le, la, les, gevolgd door plus of moins. Exemple, Astérix est le Gaulois le plus intelligent. Astérix is de intelligentste Galliër. Obélix aime manger des légumes le moins souvent possible. Obélix eet
zo min mogelijk groente. Min mogelijk, zo weinig mogelijk in de zin van zo weinig keren als maar mogelijk is. C'est le plus grand gourmand du monde. Hij is de grootste smulpaap van de wereld. Faites attention. Le plus grand gourmand du monde. Grand, het bijvoeglijk naamwoord grand, précède de substantief, staat voor het zelfstandig naamwoord. Donc, plus grand aussi, staat er ook voor. Le Gaulois le plus intelligent. Intelligent, dat bijvoeglijk naamwoord, suit le substantief, komt achter het zelfstandig naamwoord. Donc, le plus intelligent aussi. Dat komt er ook achter. En dan nog even iets. Il faut donc répéter l'article le. Je moet het lidwoord le herhalen. Le Gaulois, le plus intelligent. 2 keer le. Quelques exemples. Petit précède le substantief, staat voor het zelfstandig naamwoord. Donc, la plus petite erreur peut être fatale. De kleinste vergissing kan al fataal zijn. Plus petite, ervoor. Riche, rijk, suit le substantief, staat achter het zelfstandig naamwoord. Donc, c'est la femme la plus riche du monde. Dat is de rijkste vrouw ter wereld. Maintenant, le superlatif de bon et bien. De overtreffende trappen van bon et bien. Bijvoeglijk naamwoord en bijwoord voor goed. Regardez, mieux et meilleur. Comparatif de supériorité de l'adjectif bon. De overtreffende trap van het bijvoeglijk naamwoord bon. Dat wordt le, la of les meilleurs. Vrouwelijk enkelvoud plus e, mannelijk meervoud plus s, vrouwelijk meervoud plus es. Je ziet, je past het aan het zelfstandig naamwoord. Comparatif de supériorité de l'adverbe bien, als je een bijwoord voor goed overtreffend wil maken, dan wordt dat le mieux en alleen le. Want zoals jullie inmiddels weten, bijwoorden zijn onveranderlijk. Les exemples. Assurance tout risque dit mes chansons sont les meilleures. Mijn liedjes zijn de beste, bijvoeglijk. Je suis l'homme qui chante le mieux. Ik ben de man die het beste zingt. Je suis le meilleur. Ik ben de beste. Attention. Wil je zeggen meer dan, gevolgd door een zelfstandig naamwoord, dan heb je het over plus de. Regardez les exemples. Avec des noms, ça veut dire met zelfstandig naamwoord. Aujourd'hui, il y a plus de monde que d'habitude. Plus de monde. Mais non, il y a autant de monde que d'habitude. Autant de monde. Er zijn evenveel mensen als normaal. Et Astérix dit, je ne suis pas d'accord, il y a moins de monde que d'habitude. Er zijn minder mensen dan normaal. Plus de, autant de, moins de. Heb je meer dan plus een werkwoord, dan gebruik je que. Regardez encore. Avec des verbes, met een werkwoord. Moi, je travaille plus qu'Obélix. Ik werk meer dan Obélix. Mais non, tu travailles autant qu'Obélix. Jij werkt evenveel als Obélix. Ah non, cet automatique travaille moins que moi. Hij werkt minder dan ik. Plus que, autant que, moins que. We gaan deze kennis nu integreren in de kennis die we al hebben. Avec quels éléments de la grammaire la comparaison est-elle liée étroitement? Met welk grammatica onderdeel heeft de vergelijking te maken? De réponse 1, 2, 3. L'adjectif, l'adverbe et la place de l'adjectif.
Qu'est-ce qu'il faut connaître et savoir avant d'aborder la comparaison? Wat moet je al kennen en weten voordat je vergelijkingen kan maken? Tadam! Les formes de l'adjectif et de l'adverbe, de vormen, et la place de l'adjectif, de plaats van het bijvoeglijk naamwoord. Regardez cette série, grand, petit, gros, long, vaste, haut, jeune, joli, beau, mauvais, vieux, nouveau, bon, premier, autre. Ces adjectifs précèdent le substantif, komen voor het zelfstandig naamwoord. Compris? Entraînez-vous. Appuyez sur pause, druk op de pauzeknop et notez les réponses. Un peu plus difficile, appuyez sur le bouton pause et notez vos réponses. Et les réponses, nous les verrons en classe. C'est tout pour aujourd'hui, messieurs et mesdames. Au revoir et à plus!